Friesland Campina presenteerde haar jaarcijfers 2011 op woensdag 14 maart 2012. Dames en heren, goedemorgen. Fijn dat u er bent. We zijn ook blij dat we met u door de cijfers van 2011 kunnen gaan. Allereerst is voor onze leden melkveehouders 2011 uitermate succesvol, want het is een record melkprijs. Dat is natuurlijk goed. Wat we ook zien is dat we goede voortgang hebben gemaakt op route 2020. Met name in babyvoeding, kindervoeding zijn we goed gegroeid. Zowel in business to consumer als business to business. Hoe hebben de verschillende business groups gepresteerd in 2011? Als we kijken naar de prestaties van vorig jaar, zien we dat ingrediënten het erg goed hebben gedaan. Kaas en boter op het niveau van 2009 hebben gedaan, wat op zich een heel goed resultaat is. We zien ook dat CPI het goed heeft gedaan, maar dat Europa uiteindelijk is achtergebleven. De marktomstandigheden in Europa zijn moeilijk, maar we zien ook dat sommige van onze marktaandelen wat onder druk staan. Dat betekent ook dat we voor 2012 al onze efforts erop richten om te zorgen dat Europa weer terugkomt daar waar het geweest is. En dat betekent dus op een hoger niveau van winstgevendheid dan het afgelopen jaar. Friesland Campina heeft een mooi resultaat bereikt dit jaar in een markt waar de prijzen en kosten sterk gestegen zijn. Toch de prestatietoeslag op een bijna hetzelfde niveau als vorig jaar kunnen houden. Dus daarmee ook getoond marges op peil te kunnen houden in sterk stijgende kosten. Maar tegelijkertijd ook een kritische noot. De volumes hebben daar wel enigszins van geleden. En we zien ook afgelopen jaar geen volumegroei. En ik vind ook, gezien onze plannen richting 2015 en verder, dat volumegroei heel belangrijk voor ons is. Wat vindt u als voorzitter van het bestuur belangrijk? Het eerste, rendement. Daar hebben we Friesland Campina ook voor, dus daar zul je altijd kritisch en de hoge doelen moeten nastreven. Continuïteit als tweede. De goede balans van korte termijn en lange termijn en continuïteit voor onze leden ook uiterst belangrijk. En als derde, niet onbelangrijk en wordt steeds belangrijker, is naar mijn mening maatschappelijke waardering. En maatschappelijke waardering voor ons bedrijf. Maar zeker ook voor onze leden en voor onze sector melkveehouderij. Friesland Campina heeft verschillende acquisities aangekondigd. Hoe passen die overnames in de strategie? Die komen eigenlijk voort uit route 2020. Dus in dat opzicht passen ze er ook enorm in. Laten we beginnen bij Zuidoost-Europa. Dat was een van de regio's waar wij verder in willen groeien. En daar hebben we Imlek en Subotica hebben we daar een bod op gedaan. Dat wordt nu verder zeg maar uitonderhandeld. En we hopen ook dat die twee bedrijven in de nabije toekomst in te lijven. Anderzijds hebben we in de Filipijnen een acquisitie gedaan. Dat is Alaska Milk Corporation. Een bedrijf van ongeveer 200 miljoen euro. Wat uiteindelijk ervoor zorgt dat we naast alle landen waar we al zaten in Zuidoost-Azië ook een 100 miljoen consumentenland toevoegen aan onze reeks. En daarbij eigenlijk, als je kijkt naar het aantal landen in Zuidoost-Azië, daar het plaatje rond hebben. Hoe beschouwt u de ontwikkeling van Friesland Campina? Nou, als je nu kijkt, hè, in de laatste drie jaar van waar we begonnen zijn, net na de fusie waar we nu staan, dan kun je een paar belangrijke kengetallen noemen. Allereerst het aantal landen waar we nu in gaan opereren als de acquisities ingelijfd zijn. Dan praat je over 30 landen. Maar we spreken ook over de solvabiliteitspositie van ons bedrijf, wat van ongeveer 30% naar meer dan 39% gestegen is. We spreken ook over een continue hoge melkprijs. Aan de andere kant investeren we in talent. Dus je ziet aan alle kanten van het bedrijf dat we grote stappen maken. En die leiden ertoe, ook die acquisities, dat we nu alweer een bedrijf zijn wat met rond de 8 miljard begon. En nu in 2012 zeker de 10 miljard lijn zal passeren. En we zijn dus op weg naar een groeiend bedrijf. Jullie besteden veel aandacht aan duurzaamheid. Waarom is dat nou zo belangrijk voor de melkveehouderij? Om twee redenen. Eén, omdat de leden zelf hun eigen resultaten er ook mee kunnen verbeteren. Gewoon door beter te presteren op een aantal thema's als diergezondheid of op het gebied van energie. Dus daar direct voordeel. Een tweede heel belangrijk aspect is dat doordat we daar inspanningen leveren, de maatschappelijke waardering voor ons als sector en als melkveehouders alleen maar beter kan worden, doordat we ook naar de buitenwereld kunnen tonen hoe goed we bezig zijn.